1 uur voor de openingsactie stiet het parkeertrein bij de nieuwe McDonald's in Dokkum al vol. Jong en oud, alle keer stieren ze te wachten op een vergees hamburgermenu. Nou, we komen van een hapje. Ja, we komen van hapje. Ja, zeker. Je had hele weekend niks hoor. En wat wordt dat aan zijn voor bestelling? Ja, een Big Mac minuutje, 100 kipnuggets. Om alles in goede banen te leiden waren 3 verkeersregels in zet. Zij hier en daar een bult te werken aan. Wij moeten nu het verkeer regelen dat het niet te veel op de snelweg blijft staan. Dat alles wat naar binnen wil naar binnen gaat. Even een rondje laten rijden door de metdrijf en dan naar buiten. Het mogelijke gevaar zit erin dat we hier zo meteen op het kruispunt dat mensen toch linksaf willen. Terwijl er auto's aankomen en dan krijgen we alleen maar meer opstoppingen. Dus dat moeten we voorkomen. Die opstoppings die konden net hielendal verkaam worden. Bij de ingang van de trein stiet het verkeer op de Lauwe Zeewei een hielskoft vast. Goedemiddag, 1 persoon. Wat drinken we erbij? Honderden jongeren op de fiets hellen joert een menu op. De openingsactie van de McDonald's wie voorten dadelijks ook een stresstest voor het personeel. Vooral in de keuken wie het smoordrok. Smaakt het een beetje? Jazeker, hartstikke lekker. Wat ga je hem? Ik ga een hamburger en een liet patat. Dus je bent naar squallen trok hier of win je hem vrij hoort? Nou, toen zeg maar squallen uit weer. Toen gingen wij gelijk rechtstreeks naar de Mac. En dan weer zeg maar een hele grote rij over de overkant van de Mac. En dus we moesten dus even wachten, maar daarna komen we wel heel erg verder. Wie ben echte Dokkumers. Dus het is voor u een thuisfront. En ik ben blij met de McDonald's. Want ik vind het wel heel lekker. Dus dit wordt dus uitje, hè? Dus maandelijks uitje. De meeste jeugd eet haar menu boeten door op. Net al het afval waard netjes voortsmieten. Maar de bedarren ook een soort nice de diek. Het nieuwe restaurant van McDonald's in Dokkum gaat morgen pas officieel open. Van overuren kan elk terjochten in het restaurant of in de McDrive.